En hier volgt de wissel. Charles, hoe gaan we doen? Gewoon drie keer rond. Drie keer rond, hè? Oké, okay. Nas. Toon gaat aan de handrem trekken. Charles achter het stuur. Gordeltje om. Wordt weer even gewisseld. Succes, Charles. Oké, eerste slip van Charles. Charles, onze coureur. Komt hij aan? Kijk eens wat een beheersing, dames en heren. Kijk eens wat een beheersing. En die heeft hem onder controle, zeg. Kijk eens eventjes. Ongelooflijk. Je hebt mensen die zijn er gewoon voor geboren. Dit is er eentje. Fantastisch. Oh, wacht eventjes. Wat vond u ervan? Ik vond het buitengewoon goed. Ja, hè? Ja, zeker. Er zijn mensen die zijn er gewoon voor geboren, hè? Ja, zeker. Sommigen hebben echt in de wieg gelegd. En je ziet dat deze meneer uitermate kwalitatief. Leidinggevende capaciteiten, zeggen wij dan. Leidinggevende capaciteiten. Toch? Ja, dat waren de volgende. Ja, zeker deze. Ja, komt er maar. En dan komt Charles weer poging nummer 2. Dat was zo rond de 40. Kijk eens wat de beheersing zegt, let op. Ongelooflijk, kijk. Niet aan te breken die Charles. Ongelooflijk. Er gebeurt er niks. Oh. De instructeur is het niet mee eens, geloof ik. Nee, ze moeten wat meer aan die trekstok trekken. Oh, dus liep niet aan zijn vaardigheden? Nee, niet aan de coureur, maar meer de coureur die daarnaast zit. Oh ja, dan moet ze even zeggen dat ze wat harder aan Charles' stokje moet trekken. Je moet even wat harder aan trekken aan die stok. Van de auto. Van de parkeerrem, ja. Ja, oké. Okay. Nou, eens kijken of het harder aan het stokje trekt. Zou het kopje maar gezien, lukt van die trekstok? Ja, knopje weer leuk. En ja. Kijk, dat zijn ze. Hartstikke idee. En waar maar denken dat het een toppertje is. Het is een toppertje, hoor. Dat zijn ze. Kijk die glimlach in die auto. Dikke duim voor Charles. Ja, ga nog maar een keer, Charles. Ja. Nou, de laatste voor Charles. Komt hij aan, hard aantrekken. Even kijken wat hij nu gaat aantrekken. Ja, oh, kijk, hij goed onder controle houden dan. Ongelooflijk. Ja, ik vind het echt bijzonder dit. Echt waar. Ik heb veel acties meegemaakt, bij de Albert Heijn acties meegemaakt met de smurven, maar dit slaat echt alles. Dit is de beste tot nu toe voor alle cursisten, toch? Nee, ik ben er gewoon sprakeloos. Ja, hé. Je zou hem eigenlijk aannemen als instructeur, toch? Ja, we zoeken nog mensen. We zoeken nog mensen, dus, Charles, ja? Ik zie kansen. Oké. Okay. Ik zal hem even interviewen. Ja. Wat vond u er zelf van? Niet goed, ik heb net met de instructeur gesproken en hij zegt we zoeken nog mensen, zegt hij. Ja, ja dat zegt hij, Charles, zonder dolle. Echt waar. Nou, dit was Charles. Zien we nog even, dit wordt de nieuwe instructeur van Traffic Control. Toon. Wat vond jij van de cursus van Charles? Geweldig, geweldig. Ja, nee, dat kon niet beter dit. Kon niet beter, hè? Nee. Oké, nou, ik ben het ook helemaal hiermee eens. Ze zoeken nog nieuwe mensen, dus Charles, eventueel kun je solliciteren.